vind dat u het ook moet doen. Als je de grootmeester van de Vlaamse film aan boord hebt, dan moet hij toch zelf een keer klappen. 50 jaar geleden sloten de Limburgse mijnen. Maar in film en theater leven ze voort. Hoe blikken regisseurs terug op deze geschiedenis? En welke verhalen vertellen ze? Je bent de inspiratie. Moest kort, hè? In deze videoreeks reflecteren 4 regisseurs op hun werk en visie. Hoe verbeelden zij het Limburgse mijnverleden? Op het witte doek en toneel. Ja, kijk. Grootmeester van 1,63 meter. Streven naar een productie die vermaakt of die bewust maakt? Eerste vraag bij mij is altijd, heeft het wel zin om dit verhaal te vertellen? Is het een meerwaarde? Ja? Of kan ik er iets mee doen of interesseert het mijzelf ook? Want ja, als ik denk dat het geen meerwaarde heeft, of het is gewoon entertainment, puur entertainment. Kijk, als het een comedy is, dan kan je zeggen, kijk, ik kan mij eigenlijk niks schelen, want de mensen doen lachen is op zich een geweldige verdienste. Maar een comedy maken waar ook nog een beetje inhoud zit, is al interessanter. Hè? Dus zeker de boodschap of een boodschap vertellen is voor mij absoluut niet het hoofddoel. Hè? Maar het moet wel ergens over gaan. Ik vind het ook een waardeloos dilemma. Niet om nee, maar het hoeft helemaal geen dilemma te zijn. Het is natuurlijk perfect als het gaat samen als het samenkomt. Het zou juist het doel moeten zijn. Tuurlijk, ja. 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 Als vermaak wordt geïnterpreteerd als het maken voor een publiek, ja, dan maak ik vermaak. Want ik hoef niet mijn eigen midlife crisis op het toneel uit te zien gezweet worden of iets dergelijks. Het gaat volgens mij, maken wij een voorstelling over de mijnen, omdat het voor vrijwel alle Limburgers identiteitsvormend is geweest. En daarmee een belangwekkende geschiedenis. En ik hoop alleen maar dat heel veel mensen trekt en dat er heel veel mensen zich in herkennen. Maar als dat het proberen te bereiken van heel veel mensen impliceert dat het vermaak is, let it be. In hoeverre voel je verantwoordelijkheid over het verhaal, over het mijnverleden dat je toevoegt? Maar in hoeverre voel je je verantwoordelijk voor je onderwerp, dus in dit geval voor de mijnhistorie? Ik heel erg, want ik kom die dingen tegen en ik weet zeker dat 80–90% van de mensen in Limburg dat niet weet, wat de positie van een kind was, van een mijningenieur of wat binnen het geheel. We kennen alleen maar het kameraadschap en de koempelschap en de saamhorigheid van de mannen onder de grond. Ik voel me daar waanzinnig verantwoordelijk voor, want ik denk ook wel eens, misschien maken we ook wel vermaak, maar je kunt je ook wel eens afvragen, als we die stukken allemaal niet maken, wie vertelt die verhalen eigenlijk?